veel mensen vonden het onweer van gisteravond best wel spannend. Maar vooral voor huisdieren kan het behoorlijk stressvol zijn. Ja, hoe zorg je er nou voor dat je kat en hond rustig blijven? Daarvoor ben ik vandaag bij Martin Gaus. Die heeft wat handige tips. Zijn staart gaat naar beneden toe, zijn oren gaan naar achteren. Hij gaat ventileren, hijgen. Hij wil niks meer, gaat overdreven drinken of gaat vluchten. Hij raakt gewoon in paniek. Hij is bang, hij zoekt steun bijvoorbeeld bij je. En dan neem hem gerustig op schoot of leg hem naast je, aai hem en praat kalmerende woorden tegen hem. En kijk of hij misschien een snoepje wil aannemen. Als hij dat aanneemt, dan heeft hij niet zoveel stress, want dat wil hij niet eten. Maar als dat allemaal niet lukt, ga je maar één ding doen. Gewoon troostend zijn, rustig zijn. Zoals een moeder die een kind heeft die bang is voor een spin. Hoe kun je een hond langzaam aan onweer laten wennen? Dan moet je een cd kopen waar allemaal geluiden op staan. Zo begin je niet. Zo eindig je wel. Dit is wel echt onweer hoor. Ja, het is echt onweer in het hoge bergte. Dat zet je heel zachtjes aan en dan ga je iets leuks met hem doen. En dan bouw je het langzaam op. Ondanks dat hij die onheilspellende geluiden hoort, blijft hij redelijk rustig. Hij zit wel een beetje te ventileren, dus hij toont wel enige stress. Maar hij is ook weer in staat om lekkers aan te nemen. Dus hij heeft niet zoveel stress dat hij geen trek meer heeft om te eten. Als je dat zo langzaam aanleert, kan je het geluid steeds harder en harder zetten, totdat je het kritisch moment ziet en dan moet je weer een stukje terug. Ja, ze doet het heel goed. Ja, ze is prima. Ze is uitstekend. Ze begrijpt het. Onweer is niet eng.